hiel. En hiel. Hiel en hiel en hiel. En heup. En heup. Heup, heup, heup. Stap dik. En 1, 2, 3, 4, 5, 6. En opzij met fijn. 2, 3, 4. En schub kwart. Let op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5 en 6 en 7, 8, 1. Stap, rij, loop, loop en opnieuw. Hard. Rechts en links. Rechts en links en rechts. En heup. En heup, heup, heup. Je stapt dik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En opzij. En een kwartje. En rechtsbox. 7, 8. En dit. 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 En 2 hak. 2 hak. Stap, rij, loop. Loop. Hier gaat